welkom bij deze nieuwe Motomobilist video. Ik ga vandaag een rondje Deltawerken rijden. Ik hoop dat het weer een beetje mee zit. Het ziet er nou nog erg somber uit. Maar ik rijd nou over de Oesterdam. Dat is een dam die verbindt het eiland Tholen met de rest van Zeeland. En dan wil ik over de Philipsdam, de Grevelingendam, door een stukje Zuid-Holland naar de Brouwersdam. En vanaf de Brouwersdam wil ik naar de Westerscheldekering. En dan weer terug naar huis. Dat is een rit van, nou ja, ik schat zo'n 200 kilometer. En ja, als het weer een beetje mee zit, dan wordt dat een mooie video. Ja, het is hoogwater. Normaal zie je links, langs de dam, zie je de slikken echt misschien wel honderden meters de Oosterschelde ingaan. Maar nu zie je alleen maar water. Ja, soms zie je hier langs de weg met water waar ik net voorbij reed, dat stuk, wat flamingo's staan. Maar ja, daar is het nou het jaargetijde niet voor. Nou, eens kijken wat hier allemaal gaat gebeuren. En voorlopig staan we stil. Ja, licht wordt groen. Ja hoor, ze hebben een mooie rotonde aangelegd. Nou, het wordt wel mooi. Het is wel veilig die rotonde, want normaal gesproken moest je hier van 100 naar 70. Maar ik denk dat er maar weinig mensen waren die dat deed. En dan ga je wel met hoge snelheid een uitrit voorbij. Dus dit is wel veiliger. Ik heb net een stukje door Tholen gereden. Het eiland Tholen, niet het dorp Tholen. En ik ben nu onderweg naar de Philipsdam. De Philipsdam die gaat van Sint-Philipsland naar de Grevelingendam. En het is nog een paar kilometer naar het begin van de dam. En dan wil ik eventjes die uitkijktoren inklimmen. Ondanks dat het wat mistig is, toch even kijken wat het uitzicht is. Het uitzichtpunt, nou dan gaan we daar maar eens even heen. Uitzichtpunt bij de Krammer of Kramersluizen. Whatever. Wat een enorme windmolens zijn dit, zeg. Tjonge jongen. En in de verte zie je dan die uitkijktoren. En het is eigenlijk maar een heel klein dingetje vergeleken met die windmolens.
sta hier bij de uitkijktoren en ik ga nou eens de klim naar boven beginnen. Informatiebord over de Dom en de sluizen. Zo, we zijn boven. Dat zijn de sluizen. Nou, de klim naar boven overleefd. Dat is met dikke motorkleding aan niet echt ideaal. Nou ja, het overleven wel, maar het klimmen niet. En even van het uitzicht genieten. En dan ga ik weer verder. Jongen, daar krijg je het warm van, dat geklim. Gelukkig een beetje uitwaaien weer. Nee, gaat hij niet over de hoofdweg, dat is interessant. Ik ben benieuwd. Hey, wat leuk. Ik rijd nou eens over een ander gedeelte van de brug als normaal. Normaal rij je natuurlijk altijd over het snelweggedeelte, zeg maar. Ah, ook leuk. Die sluizen zijn wel belangrijk, want met deltawerken zijn natuurlijk een heleboel
waterwegen in principe afgesloten. Maar de schepen moeten natuurlijk wel nog door kunnen. Dus vandaar dat er in diverse plaatsen dus sluizen aangelegd zijn in de dammen. Nou, we komen nu bij de Grevelingendam, geloof ik. Ja, dan rijd ik op de parallelweg. Oké. Waarschijnlijk omdat ik de TomTom op vermijd snelwegen gezet had. Het is wel een tweebaansweg hiernaast, maar ja, misschien wel dat telt als snelweg. Maar ik vind het prima hoor. Ik rij hier lekker. Eigenlijk een veel leukere weg als die min of meer snelweg. Dit is lekker motorrijden, hè? Rustige weggetjes, af en toe een bochie, weinig verkeer. Mooi uitzicht, mooie boerderijen. Oh, een grote stal zeg. Ja, bij mijn vorige tocht door Zeeland met doorbrekers moest het allemaal zo snel mogelijk. Ik vind het veel lekkerder om gewoon lekker relaxed zo te genieten van het uitzicht. Als ik wil racen, dan ga ik wel weer een keertje naar een bochtentraining op het circuit of zo. Wat trouwens op zich heel leuk is hoor, zo'n bochtentraining. Ik heb het een tijdje geleden gedaan. Oh, je leert er toch altijd wat van. En dan mag je een keer lekker op het circuit. Dat is ook leuk. Ik heb een hele tijd geleden, toen kwamen de Japanse fabrikanten met de introductie van turbomotoren. Je had de Honda Turbo, de Kawasaki Turbo en de Yamaha Turbo. Dat was een 650 viercilinder. En ik reed zelf toen een BMW R90-6. En ik had me daarvoor ingeschreven om daar een proefrit mee te maken. En dat was op het circuit van Zandvoort. En dat was hartstikke leuk. We mochten daar een rondje dan achter de pacecar aanrijden. Met zo'n Yamaha turbo motor. En dat was een aparte ervaring. Want als je dan gewoon reed, dan was het gewoon een 650 viercilinder. Niet al te spannend. Maar als je dan echt het gas open deed, dan kwam die turbo in. Dan kreeg je opeens een schop in je rug. Dan schoot hij opeens vooruit. En dan had hij opeens een hele berg meer vermogen. Ja, dat was leuk. En dan ga ik in goede reden even kijken hoe het met de batterijen van de GoPro's is. Dat ik niet halverwege de Westerscheldekering opeens een lege batterij heb. Dat zou zonde zijn.
dat ik op de Brouwersdam eventjes een kopje koffie ga halen ergens. Toch nog lekker zonnig ook. Blauwe lucht. Het was al een fijne dag, maar het wordt nog mooier. Er is in ieder geval een parkeerplaats. Nou. Even kijken. Ja. Nou, allebei de GoPro's hebben een nieuwe batterij. En ik heb de TomTom opnieuw ingesteld. Ik heb hem nu ingesteld op veren. Camper voorbij. Ja, het zal wel een mooie camper zijn, maar het is geen mooi uitzicht, zo'n grijs blok voor je. Oké, nou rijden we dus over de Brouwersdam. De dam tussen Zuid-Holland en Zeeland. Oh, grappig, even eetentjes in een zeecontainer. Dat is een mooi gezicht. De zee. De Noordzee. Dat ziet eruit als een interessante strandtent. Zo. Nou, ik sta hier bij een zo te zien interessante strandtent. Dus even kijken of ik hier een kopje koffie kan krijgen.